Welkom bij Aan Tafel, het interviewprogramma van Meer Zoetermeer vanuit de Pasta Company, restaurant de Pasta Company in de Dorpstraat. Buiten schijnt de zon, hoor je de vogeltjes en het is bijna Pasen, maar we moeten het toch nog even hebben over de afgelopen winter. En dat doe ik met twee shorttrekkers, twee succesvolle Zoetermeerse shorttrekkers. Niemand minder dan Freek van der Wart, Zoetermeer sportman van het jaar 2011. En Jara van Kerkhof, Zoetermeers sportvrouw van het jaar 2011. Ik moet meteen even wat bijzeggen, want jouw zus Sanne is samen met jou Zoetermeerse sportvrouw geworden. Die wilde vanavond hier ook graag aanwezig zijn, maar die is vandaag geopereerd aan een typische schaatskwaal. Daar kun jij iets meer over vertellen, wat dat precies is, die kwaal? Ja, klopt. Nou, ze had een knobbeltje op haar voet die steeds wat groter werd. En op een gegeven moment dan zit het in de weg in je schoen. Maar de schoen is natuurlijk op maat gemaakt, dus je kan geen knobbeltje meer kwijt. En nou, nu is het eind van het seizoen, dus kan ze zich eraan laten helpen. En als het goed is, is hij nu net weggehaald. En jij weet zelf hoe pijnlijk dat kan zijn, ook wel eens gehad? Nou, niet zo in die vorm. Hij was wel heel groot. Enorm, ja. Het was echt, Maar ja, ik heb ook wel eens last van mijn voeten, ja. Dat hoort er een beetje bij. Ja, dat hoort erbij, pijnlijden. Ja. Freek, jij was aanwezig bij de prijsuitreiking. Jij en je zus niet, want jullie kwamen, of je gingen net op vakantie, hè? Ja, jij was erbij. Ik zou heel graag willen weten, hoe ging dat daar aan toe, zo'n Zoetermeer sportgala? Daar ben ik heel benieuwd naar. Nou, het Zoetermeer sportgala, dat is sinds, ik weet niet sinds wanneer, maar sinds de laatste paar jaar is dat, is dat echt een mooie gala geworden. Ze hebben er wat van gemaakt. Het Zoetermeer Topsport heeft er het onder handen genomen, heeft een is er een leuke spreker die alle sportprijzen bij elkaar praat. De uitreikingen daarvan worden leuk gedaan. En ik was wel blij dat ik sportman van het jaar was dit jaar. Want met welke concurrentie moest je afrekenen? Weet je dat nog? Weet ik niet meer precies. Nee. Want ik ben zelf... Het sportgala was direct de maandag nadat wij terugkwamen van het WK. Dus ik was om 7 uur geland. Toen hadden we nog problemen met de koffers. Uit Shanghai kwam je, uit voor Shanghai. De goede orde. Het was niet om de hoek, ja. Nee, hadden we nog problemen met de koffers. Dus waren we iets wat verlaat. Ja. En was ik ook later in het Stadstheater in Zoetermeer. En zodoende was ik nog wel op tijd om de prijs in ontvangst te nemen. Je had op tijd je huursmoking aangetrokken of was dat niet nodig? Mocht je gewoon in je trainingspak binnenkomen? Nou, niet in mijn trainingspak. Ja, dat was gewoon feestelijke kleding en dat is een heel leuk gala om naartoe te gaan. Oké, en wat heb je gekregen? Wat hebben jullie gekregen? Maar jij was er dan niet, want voor jullie werd het door wie in ontvangst genomen? Door onze jeugdtrainsters van IVZ. Oké. Je hebt je prijs wel gezien, of niet? Ja, we hebben allebei een mooi beeld gekregen. Dus het heeft een mooie plek in de huiskamer. Jij ook, Freek? Ja. Per categorie hebben ze een bepaald beeld gemaakt. En, ja. En ik vind hem altijd wel mooi staan. Neem ik aan, toen moest je ook wat gaan zeggen. Toch? Nee? Ja. Neem ons mee even naar die avond. Hoe gaat dat? Ging je iedereen bedanken, zoals je dat ziet op tv altijd? Nou, het is niet zo'n NOC-NSF sportgala. Nee, ik krijg de prijs uitgereikt van de wethouder. En... Nou, dat is het eigenlijk. Het maar dat maakt niet uit. Het is niet om flauw te doen, want het is gewoon een mooie prijs. En ja, inderdaad. Jullie zijn er allemaal hartstikke trots op, volgens mij. Ja, toch? Even terug naar het afgelopen seizoen. Beginnen we even bij jou, Freek. WK Shanghai was meteen ook het hoogtepunt, volgens mij, hè? Ja, inderdaad. Nou, de EK was natuurlijk ook al een mooi hoogtepunt. Ja, maar daar begonnen jullie bijna aan te wennen, hè? Want weer goud, toch? Het was inderdaad weer goud. Ja, in 2010 hadden we op het EK in Heerenveen voor de eerste keer met de relay goud. Nu was het eigenlijk weer goud. Ja. Maar dit jaar was het wel heel mooi, omdat we andere teams probeerden. Hadden een tactiek om ons kapot te maken. En dat mislukte totaal. En we hadden zoveel overmacht. En ja, het was we domineerden de hele rit. We hadden alles onder controle. En de laatste 12 ronden van de 45, het is een 5 kilometer aflossing die we rijden. Ja, toen dachten we, oké, nu is het leuk geweest en nu gaan we. En toen sloegen we ook echt een gat van 30 meter. En Shinky Knecht, onze slotrijder, die presteerde het al om te juichen naar de coach aan de andere kant van de finish. Ja. Toen dachten we wel van, nou... Volgens mij bij shorttrack heb ik ook wel eens mensen prijs zien wonnen omdat de 3 voor hen onderuit gingen. Dus je moet altijd enorm uitkijken, toch? Maar nu reden we 30 meter voor de andere landen. Dus toen kan je met goed fatsoen ook nog onderuit gaan, eventueel. Nou, we waren er wel een beetje bedacht op, maar toen we over de finish kwamen was het wel echt een ontlading. Het WK in Shanghai, dat was volgens mij, ik weet niet of dat eerder is gepresteerd, tweede op een WK, maar dat lijkt mij echt een geweldige prestatie. Nog wat hoger staat aangeschreven. Ja,
Inderdaad. Nou, 22 jaar geleden was de laatste keer dat, dat Nederland wereldkampioen was geworden. Dat was nog met onze coach die nu onze coach is, was toen rijder. En dat is? Jeroen Otter. Ja. En nou, nu sinds 22 jaar is er weer een WK-medaille bij de mannen. En ja, die stappen die we hebben gemaakt, die waren daarin af te lezen. Want in de halve finale hadden we een hele sterk bezette halve finale waar iedereen ja, tegenop keek. En ja, die wonnen we, die controleerden we de rit. We waren goed van voren, dat was heel goed. Volgens mij vlak voor de finish nog even net binnendoor en plop tweede plek, toch? Zoiets. Dat was in de finale. Toen hebben we heel veel gewacht op derde positie. En in de laatste 10 ronden wilden we gaan aanvallen. We zijn opgeschoven naar plek 1, plek 2. We werden telkens weer een beetje teruggepakt. En de laatste keren kwamen we allemaal net niet helemaal goed uit. Het was niet de perfecte race. En dan moest Shinky van 3, ja, maakte nog een hele mooie inactie op de finish. En dan werden we tweede van de wereld. Want Yara, ook de dames zijn steeds succesvol geweest. Maar we zien het tegenwoordig ook weer allemaal op tv. Want je weet, als je wint, dan heb je vrienden. En jarenlang werden jullie een beetje volgens mij weggestopt op hele rare momenten dat niemand keek. Maar nu zijn de prestaties en word je ook op een fatsoenlijk tijdstip uitgezonden. Want ook de dames hebben het volgens mij uitstekend gedaan. Op het WK ging het volgens mij niet helemaal lekker, maar ook op het EK hebben jullie wederom goud gewonnen. Ja, nou het WK ging inderdaad minder goed als vorig jaar. Daar werden we vorig jaar tweede. En nu hadden we een fout gemaakt, dus dan dat kan niet in short track, dan lig je eruit. Ja. Maar het EK was daarentegen wel heel erg goed. Het was nog spannend van tevoren, want Anita had 4 weken daarvoor haar sleutelbeen gebroken. Ja, Anita van Doren. We zijn eigenlijk maar met 4 dames vooral. Dus het was spannend of zij wel kon rijden en de week van het EK deze pas voor het eerst weer snelheid. Nou en uiteindelijk ging het iedere wedstrijd, want we hadden 3 keer de relay, ging het wat beter en in de finale ging het heel goed. We kwamen dit keer van achter, vorig jaar hadden we alles op kop gereden. Dit jaar kwamen we van achter, dus we moesten veel inhalen. Nou en uiteindelijk komen we als eerste over de finish. En al jaren samen met je zus. Ja. Toen ik al 1000 keer gevraagd, maar ik doe het ook maar een keer, hoe is dat? Altijd met je zus en trainen en wedstrijden rijden en nou ja, jarenlang op die baan al rondhangen. Ja, ik weet het niet anders. Nee. Want sinds ik in het team zit, zit zij er natuurlijk ook in. Zij heeft daarvoor wel de Olympische Spelen gereden en daar was ik niet bij. Dus voor haar is het misschien wel anders. Maar ja, ik weet niet anders dan samen met mijn zus. En allemaal in Heerenveen, hè? Heb ik begrepen. Want vroeger, althans een tijdje geleden, een jaar of 6 geleden, toen had je in Zoetermeer nog eigenlijk het centrum voor de nationale short track selectie. Die is naar Heerenveen verhuisd. Jullie zijn mee verhuisd, noodgedwongen. Hoe bevalt dat? Dat bevalt mij wel goed. Je zit zo in een schema van trainen en je hebt eigenlijk niet echt tijd om andere dingen te doen. Dus dan is het prima om in Heerenveen te zijn. Ja. Maar ik merk wel, het is wel ver weg van school en het is ver weg van je vrienden en familie. Dus dat is af en toe wel lastig. Hoe los je dat op? Want je studeert volgens mij aan de Haagse Hogeschool, heb ik op je site gelezen. Dat klopt, hè? Ja, dat klopt. En dan woon je in Heerenveen. Moet je mij even uitleggen hoe je dat doet? Nou, mijn studie bewegingstechnologie is alleen maar in Den Haag. Dus ik moest wel. Ik had al 2 jaar gehad en ik wilde het graag afmaken. En mijn derde jaar moest ik dus in Heerenveen doen. Ik doe er langer over, maar ik heb alles via internet gedaan en docenten helpen me ook wel. En oud-studiegenoten die geven me ook al wat informatie. Dus uiteindelijk heb ik geen lessen gevolgd, maar wel alle toetsen en opdrachten kunnen maken. Het is lastig, maar het lukt wel. Ja, precies. En is het echt een club mensen in Heerenveen met wie je dan bevriend raakt? Of zijn jullie vooral elkaars concurrenten? Hoe moet ik me dat voorstellen, het leven daar met elkaar? Nou, je ziet het niet als concurrent, want je bent echt een team waarmee je traint. Dus dat is wel heel leuk. En soms als je nog energie over hebt, ga je 's avonds even wat drinken in de stad. Dus het is eigenlijk gewoon wel heel gezellig. Dat is goed te doen toch in Heerenveen, volgens mij, de stad. Dat is wel gezellig, toch? Ja, dat is wel gezellig. Het is klein, maar wel gezellig. Maar het al te veel drinken, het regime van een topsporter, dat is hard, denk ik. Of doe ik nu iets te overdreven? Ja, ik bedoel gewoon een kopje koffie drinken. Dat bedoel ik, ja. Ja, wat je traint. Nee. Ja, de coach kijkt mee, hè, dus pas op. En het leven bevalt je daar ook goed, Freek? Want jij woont daar ook sinds enige tijd. Ja, ik woon er nu al sinds in april zometeen 6 jaar. Dat is al een redelijk lange tijd, maar het gaat goed. Ik heb het naar mijn zin.
het schaatsen gaat steeds beter. Ja. En, dus ja, waarom veranderen? Hoe komt het eigenlijk dat zowel de heren als de dames op dit moment zo succesvol zijn, daar waar al die jaren hiervoor het eigenlijk tegenviel of dat er een mindere generatie was? Of waarom is het nu allemaal wel goud dat er blinkt? Nou, we hebben nu vanaf 2006 zijn we dus, wat je meldde, zijn we allemaal naar Heerenveen verhuisd, daar gaan trainen centraal. En het short track, er was toen helemaal niks. Er was geen coach, waren geen ijsuren waarop we überhaupt konden schaatsen. En vanaf 2006, 2007 is alles langzaamaan moeten gaan opbouwen. Ja. En ja, je kan niet ineens goud gaan winnen, maar daar moet je voor investeren. Nou, daar hebben wij dus 4 jaar lang eigenlijk zijn we daar bezig met investeren geweest. De dames zijn naar de Spelen gegaan. De mannen hebben het helaas net gemist. En nu zijn we verder gegaan op waar we aan begonnen zijn. En nu begint het wel allemaal te kloppen. Want het heilige doel, dat is natuurlijk ook voor de dames, is natuurlijk Sochi 2014. Dat is nog best heel ver weg. Want dan moeten de man of de vrouw zich nog voor gaan kwalificeren. Klopt. Ja, als je zo denkt, 2014, dan voelt het ver weg. Ja. Maar komend seizoen kunnen we al nominaties halen. Dus eigenlijk is het heel dichtbij. En het seizoen daarna kunnen we ons kwalificeren. Met de relay trouwens alleen het seizoen van de Spelen. Oké, dus, maar nu is het lente, nu is het vakantie. Wat doe je dan als je even niet aan schaatsen hoeft te denken? Ja, of denk je er toch stiekem aan? Oh, dan ben je aan het studeren. Ja, dus het is helemaal geen vakantie. Nee. Studie wordt nu natuurlijk heel erg duur met zo'n langstudeerdersboete. Dus je moet wel. Nu heb je er tijd voor. Ja. Maar ook, ja, ik ben dus ook even op vakantie geweest. Dat en, toch wel. Probeer ook wel ontspanning te zoeken, ja. En Freek, jij? Wat heb jij uitgesproken de laatste weken? Nou, de laatste weken ben ik wel. Ik ben direct na het seizoen ben ik op vakantie gegaan. En heb ook even van mijn rust genoten. En ik ga nu beginnen met het afstuderen. Wat doe jij voor studie? Ik studeer op de Randstad Topsport Academie. In Saxion Deventer. Ja. En dat is dan in ieder geval iets dichterbij dan wat jij. Ja, dat is relatief dichterbij bij Heerenveen om het zo te kunnen combineren. En welke richting doe je zo? Dat is dan commerciële economie. Ja. En ja, beginnen met afstuderen. En daar hoop ik aan het eind van de zomer mee klaar te zijn. Want er komt natuurlijk een dag en dan is het leven als topsporter, als shorttracker voorbij. En daar zijn jullie alle twee al heel erg mee bezig. Niet dat die dag voorbij is, maar wel al nadenkend over die toekomst. Met deze opleiding, want jij wil daar ook, neem ik aan, dan verder in. Want commercieel gezien, kijk, lange baan schaatsen, dat vraagt natuurlijk altijd alle aandacht in Nederland. En is natuurlijk ook commercieel aantrekkelijk. Als jullie zijn gewoon succesvolle shorttrackers, dat is echt een mondiale sport. Dat heeft niet iedereen in de gaten, volgens mij, in dit land. Maar schuift het nog wat? Nou, shorttrack is denk ik heel commercieel aantrekkelijk voor bedrijven om in te stappen. Omdat het een hele jonge, dynamische sport is. Ja. En maar doen ze het ook? Stappen ze ook in Nederland? Er wordt nog niet heel veel ingestapt in het short track en wij zien dat natuurlijk liever wel. Kan we horen wat voor studie hij doet trouwens. Ja. Nee, maar ga door. En wij zien dat liever wel en we zijn nog op zoek naar sponsoren voor onze nationaal team. Ja. Maar wij leven eigenlijk van onze van de subsidie van het NOC-NSF, van onze A-status die we elk jaar weer moeten verdienen. Door op een podium te staan op het EK en top 8 bij de WK. Maar jullie hadden het nooit willen inruilen, want ooit hebben jullie bewust gekozen voor shorttrack. Waarschijnlijk alle twee begonnen lange baan hè, bij IVZ, neem ik aan. Of ja, niet? Klopt. Jeugdschaatsen. Nou, jeugdschaatsen. Maar in ieder geval, dat was een langere baan dan waar je nu Nou, jeugdschaatsen is dan op zaterdagavond, was vroeger bij ons altijd zaterdagavond bij IVZ en daar leerde je schaatsen. Ja. En toen ik 9 jaar werd, toen wou ik een uurtje extra gaan schaatsen. En dat was dan op woensdagavond het uurtje shorttrack. Zodoende ben ik langzamerhand aangegroeid in allebei. En uiteindelijk voor het shorttrack gekozen. Dat is bij jou gegaan? Of was het door je grote zus die je dat al deed? Onder andere, maar ook een beetje heel Freek zijn. Maar ik heb natuurlijk gezien hoe mijn zus het deed. Ja, en dat wilde ik ook graag. Zij vond het leuk, dus leek mij dat ook leuk. En alle drie nog steeds dus IVZ-coaches, helemaal IVZ-mensen, om het zo maar te noemen. Ja. Leden van IVZ. Ik vind het ook altijd nog mooi om voor IVZ te rijden. Ja. Want op het NK, dan rijden we, je rijdt voor je individuele. En meestal hangt dan ook een selectiemoment voor het EK of een WK of een World Cups hangen eraan vast. Dus dat is, en voor de nationale titel rijden natuurlijk. Dus het is wel een heel beladen moment.
En om dan aan het eind van de wedstrijd, dan is er een relay. In plaats van dat je met het Nederlands team tegen andere landen rijdt, rij je nu met je clubteam. Of ja, als het dat niet is, rij je met een gewestteam. En ja, ik vond het altijd heel erg leuk om voor IVZ uit te dragen op een nationaal kampioenschap. Tot slot, wanneer gaat het harde regime weer beginnen voor jullie? Weer ploeteren op de ijsbaan, want het is nu even niksen, toch? Ja, klopt. 23 april beginnen we met een trainingskamp. 4 dagen, we weten nog niet precies waar. Zou wel ergens in het buitenland zijn. Eigenlijk, dan heb je een soort rustpauze van een week of 6 gehad ongeveer. En dan ga je alweer door. 5 ja. Maar. Best heel kort, volgens mij. Ah, dan begint het ook alweer te komen dat ik graag wil trainen. Je bent dolblij eigenlijk dat je weer kan beginnen. Dan. Ja, dolblij. Dan begint het gewoon weer te kriebelen. Ja. Dan begin je weer, dan wil je weer bezig, dan wil je weer je lichaam voelen. Ja. En je weer lekker. Nou, houd toch even vol. Dat is nog een paar weken volgens mij en dan mag je er weer. Inderdaad. Hartstikke bedankt dat jullie helemaal vanuit Heerenveen hier naartoe zijn gekomen. En heel veel succes alvast voor de komende periode. Dankjewel. Ja.